Kom hier. Hou je bek, ook crimineel. Kom hier. Dat is Antie. Dat is Driekus, Antie, dat is Driekus. Dat is Antie. Driekus, middag Antie. Jij middag nog? Oh, vandaag is die dag waar jij sterft. Kom hier, ook crimineel. Antie, waarom? Kom hier. Alsjeblieft. Kom hier. Ja, alsjeblieft nog. Kom hier. Hoe was het? Je bent in je mondo. Antie, waarom? Hey, shut up, G. Hoe lang wacht ik voor die dag? Wat jij bij mij is, kom kansen vader. Vandaag is die dag waar jij sterft. Antie, sorry, het was niet mijn bedoeling nou niet. Wow. Niet je bedoeling niet. Zodat je het per ongeluk mee komt inbreken. Nee, Antie. Dan heb je tijd voor jokes. Antie, wow, dat is dit, Antie, is dit. Ik het recht dat ik kom inbreken, ik beloof, Antie. Driekus, jij is binnen in mijn huis. Noem je het die inbreking, hè? Nee, Antie, ik heb ingestapt, die deur was aan oop. Als dat steeds inbreek. Nee, eindelijk, Antie, ik heb aan niks gevat, is zo. Maar hij is in mijn ijskast en je komt nou nog. Ik weet, Antie, is wel niet omdat ik honger was. Dat is dus wat. Jij is wat? Honger, Antie. Er gaat niks aan haar langzaam bij ons. En wie zijn probleem is dat, hè? Waar je maar? Nee, ik weet die, Antie. Wanneer hij vrouw getrouwd is, komt zij glad die is meer huis toe niet. Maar ze is permanent nog bij mij is. Ik weet, Antie. Als bij je daar wat zijn nee bij Antie draaien, maar zij komt eindelijk eerst meer huis toe niet. Wie je, Driekus? Die dag toen jouw ma zei, I do. Toen weet ik al reeds. She do. Haar life don't. Zij spelen Happy Married Life en hier is haar zin honger. Kom zit. Hallo jullie, zoals hier van de Karoo. Dank dat jullie hier de video gekeken. Remember om te like, te comment, te share en te subscribe aan die channel.